We gaan dieper ingaan op het verhaal rond die petrodollar en het afstappen van de grote, de grote landen, de BRICS-landen, van die petrodollar. Want dat is een gigantisch belangrijk verhaal dat eigenlijk niet meer of niet deftig wordt besproken in onze media, maar wel een gigantische impact gaat hebben op de wereld en op de machten in de wereld. En ik wil daarvoor naar dit filmpje kijken. We are watching the collapse of an empire happening in real time. This week we saw one of the biggest stories in the world happen about 30 miles from where I am right now in Saudi Arabia. Here in the Middle East, everyone is talking about it. But the story got almost zero attention because Donald Trump was arrested and the news media decided to send every camera they own to cover that story, even using helicopters, following Trump's car like it was a O.J. Simpson and a white Bronco story. But some news organizations took the moral high ground and they told us they refused to cover the Trump story. So Rachel Maddow is above it all. But did she cover the biggest story in the world? Nope. Instead, she spent actual minutes telling us why MSNBC is a great news organization. Is making remarks tonight from his home in Florida. It is just getting started. So far, he's just giving his normal list of grievances. We don't consider that necessarily newsworthy, and there's a cost to us as a news organization of knowingly broadcasting untrue things. So instead of covering real news, they spend time telling us how great they are. That's time well spent. Dus wat er hier eigenlijk wordt gedaan, of wat hij hier zegt, is gewoon dat verhaal wordt dus niet gecoverd. Ook in Amerika niet. Daar zijn ze veel te druk bezig met Trump en zijn arrestatie. En degenen die niet bezig waren met zijn arrestatie, die waren gewoon bezig met hun eigen te promoten. Maar dus nergens kwam dat verhaal naar boven, terwijl het echt een super belangrijk verhaal is. Meanwhile, you'll be able to tell your kids where you were when the United States of America did exactly what the Roman Empire did and utterly collapsed. Because all of the signs were there, staring us right in the freaking face. But the news media were on lunch break or out smoking a cigarette. This week, we got our clearest sign yet that America is in serious economic trouble. And I'm going to show you what happened in Saudi Arabia and China that is sending shockwaves through Washington and the Middle East right now. The Biden administration is, of course, hiding it from you. They don't want to talk about it. But I'll show you this in a minute. But first, I'm not being hyperbolic when I say that the United States is mirroring almost exactly what led to the fall of the Roman Empire. Just dive into the research. Dus hier zegt eigenlijk, dit is een moment dat je eigenlijk niet meer gaat vergeten. Dat gaat iets zijn dat gaan je kleinkinderen gaan vertellen. Wij zijn net zoals eigenlijk het Romeinse Rijk is Amerika aan het imploderen en aan het ineenstorten. En hij gaat nu eigenlijk uitleggen waarom het dat zegt. Because during the late Roman Empire, the government found itself in almost the exact same situation as the United States today. The Romans facing massive military spending to satiate their continued expansion. They went into massive debt. They started borrowing all kinds of money in order to pay for this military expansion. Hij zegt dus hier dat een van de grootste fouten die het Romeinse Rijk heeft gemaakt was dat ze zoveel investeerden in leger en defensie om hun rijk uit te breiden, dat ze eigenlijk overal en alles zijn gaan beginnen lenen en dat ze dus ongelooflijk veel schulden verzamelden die dan uiteindelijk tot hun ondergang hebben geleid. All created a downward debt spiral that consumed the Roman Empire and they couldn't get out of it. Welkom trouwens op de stream. Today, the U.S. government is also facing skyrocketing levels of debt, with the national debt currently sitting at $33 trillion. This level of indebtedness is unsustainable. How are they going to get out of this? Dus hij zegt hier dat Amerika $33 triljoen in schulden zit en dat het dus totaal niet houdbaar is voor Amerika. The States now has over 750 military bases around the world. It's one of the most infuriating things in the world to me. It's spending billions to overthrow other governments around the world. Here was Senator John McCain in Ukraine in 2013 admitting they're in the process of regime change. Senator, you have just addressed the crowd of protesters there yourself in Kiev. What is it you're trying to do here? Hopefully what we're trying to do is bring about a peaceful transition here. Oh, they got their proxy government all right.
So the US has massive military expansion by installing our own proxy governments and military bases around the world, but don't call it an empire. Ja, dus hij zegt hier, ja, je mag het geen rijk noemen, maar geen imperialistisch rijk noemen, maar we hebben wel 750 militaire basissen over heel de wereld. En we praten openlijk over het omverwerpen van regeringen en leiders in andere landen. But it's the same thing as the Romans, just with a different name. Another factor that contributed to the decline of the Roman Empire was the debasement of the currency. Just like the United States, in an effort to finance its military operations and other expenses, the Roman Empire began to issue coins with less silver inside of it. That led to hyperinflation. It led to a loss of faith in the currency. Does that sound familiar to you? Ja, dus hij zegt, net zoals de Romeinen, doet ook Amerika aan het verwateren van hun geld, van hun dollar. In de tijd van de Romeinen gebruikten ze steeds minder en minder zilver in hun coins, in hun munten. En dat leidde tot hyperinflatie. Waarom? Omdat mensen de goede munten, waar dat veel zilver in zat, gewoon niet meer wouden uitgeven. En dat de waarde van die andere munten maar steeds maar zakte. Maar ze moesten dat doen omdat ze niet genoeg zilver hadden om geld te geven of te maken, maar ze hadden wel geld nodig om hun militaire escapades te betalen. En hij zegt, ja, klinkt dat niet bekend in de oren, want wat de Fed, de Nationale Bank van Amerika, heeft gedaan in de afgelopen jaren, is gewoon geld bijgeprint. En natuurlijk leidt dat tot inflatie, zoals de bijna hyperinflatie die je nu hebt in Amerika en de rest van de wereld. Where have I heard this before? Only this time, the difference is that the United States dollar isn't tied to any gold or any silver. It's tied to nothing. The US dollar is backed up by debt and US military power. And, most importantly, using the US dollar to pay for oil transactions. Dus hij zegt hier, vroeger was de dollar dus gelinkt aan goud, maar dat is niet meer het geval. De dollar is nergens meer aangelinkt. Die is gewoon gelinkt aan de betrouwbaarheid van de overheid en de militaire macht die Amerika heeft. Een van de zaken die de dollar recht houdt, is het feit dat iedereen ter wereld betaalt voor olie met dollars. Dat de dollar wordt gebruikt als de wereldmunt om olie te kopen en te verkopen. So this week, Saudi Arabia surprised Joe Biden and the rest of the West by suddenly announcing a massive oil production cut, which will reduce OPEC Plus's production by another 1.5 million barrels per day until the end of the year. Oil prices then shot up above $80 a barrel, up 6%. But it's not just about the oil production. It's about what happened next. The Biden administration... Zij vertelt hier een verhaal over de olieproducerende landen en dat die bijvoorbeeld zeiden dat ze 1,5 miljoen minder vaten olie zouden opboren per maand of per jaar, dat weet ik nu niet meer. Maar alleszins een heel groot aantal productie verminderen, waardoor dat de prijs van de olie 6% steeg en boven de $80 per vat is gegaan. En dan is er iets gebeurd, namelijk... threatened Saudi Arabia. Joe Biden heeft dan Saudi-Arabië, die produceren van olie, aangevallen en gezegd dat dat niet kan en dat dat niet mag. Severe consequences. Like what? Pulling our military protection? Like what else are we going to threaten them with? His response? Actually a jaw dropper. The Crown Prince said he's done pleasing the United States. Dus, en wat was dan de reactie van de prins van Saudi-Arabië? Die zei gewoon, voor mij is het genoeg geweest, ik ben klaar met de Verenigde Staten gelukkig te maken en daarnaar te luisteren. And he doesn't care what President Biden thinks of him. Done pleasing the United States. The only reason that I can think of that you say something like this publicly in an interview in a newspaper is because you're already dating somebody else. And the Saudis are now fully engaged with China and Russia. Right, dus hij zegt, ja, de enige reden waarom dat Saudi-Arabië dat zou durven zeggen,
is als ze al eigenlijk met iemand anders in bed zijn. Als ze wel met andere mensen overeenkomsten hebben. En wat zien we nu? Ja, dat Saudi-Arabië heel goed bevriend is geraakt met Rusland. Dan zagen we hier op het filmpje dat ze elkaar handen schudden. En met China natuurlijk. This game is over for the United States. Now, for a few years now, Saudi Arabia has been moving away from the United States. Then candidate Biden said they need to be treated like they're a pariah, like the pariah they are. Remember this? And I would make it very clear, we were not going to, in fact, sell more weapons to them. We were going to, in fact, make them pay the price and make them, in fact, the pariah that they are. But then suddenly we needed cheap oil, and Biden flew over to the kingdom to kiss the ring of the crown prince. Dus je liet eigenlijk een filmpje zien van toen dat Biden op verkiezingscampagne bezig was. En daarin zei hij van ja, we gaan niks niet meer verkopen aan Saudi-Arabië van wapens. Want ze moeten afgezonderd worden, want ze hebben een Amerikaanse citizen. Jamal Khashoggi, denk ik dat de juiste uitspraak is. Een reporter vermoord en in stukken gehakt in het consulaat. En dan fast forward naar wanneer dat Amerika een probleem heeft met inflatie en eigenlijk goedkope olie nodig heeft. En plots zien we hier het filmpje van Biden die dan maar naar Saudi-Arabië gaat om daar de schoenen te kussen van MBS, de prins. It was embarrassing. And then this moment happened. Reporters at that meeting yelled out, "Hey, Mr. President, is Saudi Arabia still a pariah?" Just watch the crown prince laugh about it during that question. President Biden, is Saudi Arabia still a pariah? President Biden. Thank you. Now, we've relied on them for their oil reserves, and they relied on us for our military protection. It's been a mutually beneficial relationship, but that's all changing now. They're starting to look beyond the United States for allies and are forging closer ties with countries like China and Russia. So what does this mean for the United States? Ze zegt hier, er werd zelfs, die kroonprins lachte zelfs toen er een reporter riep naar Biden in Saudi-Arabië van hey, zijn ze eigenlijk nog altijd, moeten ze nog altijd afgezonderd worden van Saudi-Arabië? Zijn die nog altijd een pariah? En die kroonprins moest er gewoon een keer goed mee lachen. Want die zijn nu verder gaan kijken buiten Amerika om vriendschappen en constructieve relaties mee te bouwen. En hij gaat hier nu vertellen wat de consequentie is voor Amerika. Well, for starters, it means we're going to lose a boatload of money. Saudi Arabia is one of the world's largest oil producers, and we've been buying their oil for years. They start selling to China and Russia instead, and now we're going to have to pay more for our oil. Just sitting here in this port, watching the Saudi Arabian oil barges leave port and go out. It's an amazing sight to behold. So that's going to hit the American consumers very, very hard. Hij zegt dus, voor eerst gaan wij geen invloed meer kunnen uitoefenen op die prijs van de olie. We gaan dus veel duurdere olie moeten betalen, of veel meer moeten betalen voor de olie. En dat gaan de consumenten in Amerika zeer hard voelen. Everything from gas prices to heating bills will go up. But it's not just oil prices that will be affected. Saudi Arabia is also a major investor in the United States. They own a lot of our debt, and they invest heavily in American companies. If they start pulling their money out of the United States, it's going to hurt our economy. It's already happening. Just look. Dus hij zegt, en ten tweede is Saudi-Arabië een zeer grote investeerder in Amerika, in de Amerikaanse economie. En als die investeringen weggaan, gaat dat ook een grote invloed hebben op onze economie en gaat dat ook voor problemen zorgen. Look at the inflation numbers. Saudi Arabia is not only distancing itself from the United States, but also selling off its holdings of U.S. Treasury bonds, which is a devastating blow to the U.S. economy. It's worth noting that Saudi Arabia has been the largest foreign holder of U.S. Treasury bonds for many years. Dus hij zegt hier ook van, niet alleen dat, maar Saudi-Arabië heeft ook heel veel van de schulden van de Amerikaanse overheid in handen. Het was een van de grootste houders van government bonds. Dus, en die zijn die nu ook aan het verkopen. Dus hun vertrouwen in de dollar zakt. En ja, dat heeft natuurlijk ook een grote invloed
op het grote wereldtoneel. So this is a significant shift in the global economy. Now, some might say, so what's the big deal? It's just one country selling off some bonds. What's the big deal here, Clayton? Well, let me explain. Because U.S. Treasury bonds are a critical source of funding for the United States government, and they are used to finance everything from Social Security, Medicare, military, infrastructure, everything. And when a country like Saudi Arabia sells off large amounts of these bonds, it puts downward pressure on the prices, which means that the United States government now has to pay higher interest rates to attract new buyers. This can increase the cost of borrowing for the US government, which can in turn lead to higher taxes, inflation, even a massive recession. Oké, dus hij zegt hier van ja, en sommige mensen zouden dan zeggen, ja, wat is dan nu juist het probleem met één land die schuld, die bonds, ik moet eens even opzoeken. Obligatie, dat is het. Dus wat is nu het probleem met één land dat obligaties verkoopt? En hij zegt, ja, maar pas op, als er een grote verkoop is van obligaties, dan gaat er een druk komen op die prijs van die obligaties en gaat de prijs van die obligaties zakken. Of, in andere woorden, de Amerikaanse overheid gaat meer interest moeten zetten op die obligaties om ze verkocht te krijgen, omdat mensen eigenlijk meer willen, omdat er te veel van op de markt zijn, vraag en aanbod. En doordat dat gebeurt, wil dat zeggen dat alles duurder wordt voor de Amerikaanse overheid en dat kan leiden tot inflatie en een depressie zelfs. We are facing right now. And right now, China, Russia, and Saudi Arabia are dumping massive amounts of US debt. If they won't finance our massive debt, then who will? Who's going to step in? Who has money? So why this week? Why did all of this happen now? Because follow the money. The US dollar is dying, and America's power is dying. China's new partnership with Russia has grown even further. China mediated a new era of peace between Iran and Saudi Arabia. Just look at these guys, shaking every hand they have in one big Chinese noodle salad. I don't see Biden's hand in there between Iran and China and Saudi Arabia. The US has been trying to create havoc between these countries, but they're not having it. In fact, exports of oil and precious minerals have dramatically shifted away from the United States to one another, to these. Dus hij zegt, ja, eigenlijk is Amerika geraakt gewoon geïsoleerd. En waarom zijn ze die bonds aan het verkopen? Wel, omdat ze dus weg willen gaan van die dollar. En het is heel duidelijk dat ze allemaal naar elkaar zijn aan het kijken. Dat er zelfs vrede is nu tussen Saudi-Arabië en Iran. Als ik mij niet vergis. Dus ja, dat gaat allemaal een grote rol spelen op de machtsverhoudingen op het wereldtoneel. These new partnerships. The United States has been using its control over the dollar to weaponize its economic power, using sanctions against China, Iran, and Russia, trying to pressure other countries to comply with its foreign policy goals. The sanctions show just how desperate the United States is to try and replace dependence on Russia and China for all of our minerals and our manufacturing. We are sitting on mountains of uranium, lithium, gold, oil, and yet we don't have the infrastructure to pull it out of the ground. Last week, the head of the European Union Commission, Ursula von der Leyen, admitted the truth about our reliance on China and Russia for minerals and resources. It was a pretty big admission moment. Listen. We know. Dus hij zegt, ja, in Amerika heb je wel alle grote metalen, maar we hebben helemaal geen infrastructuur om dat uit de grond te halen. We zijn super afhankelijk van alle andere landen en dat maakt een groot probleem. Amerika heeft jarenlang de dollar gebruikt en zijn macht gebruikt om andere landen te proberen dwingen om hun beeld van hoe dat de wereld er moet uitzien te gaan uitvoeren. En ze gebruiken heel vaak economische warfare eigenlijk, sancties, om landen te proberen dwingen om toch Amerika te volgen in hoe dat ze willen dat alles gebeurt. En nu zien we dat Europa Ursula von der Leyen gaat zeggen dat we ongelooflijk afhankelijk zijn van landen zoals China voor de bevoorrading van al onze goederen en diensten. No. This is an era where we rely on one single supplier, China.
for 98% of our rare earth supply, 93% of our magnesium, 97% of our lithium, just to name a few. And literally, Dus ze zegt, wij zijn afhankelijk van één producent voor rare earth minerals, rare metalen, lithium, magnesium. Allemaal meer dan 90% van onze van dat soort producten komt uit China, om maar een paar te benoemen. literally on the same day that she made that statement, Ford Motor Company admitted it's spending billions to team up with China to mine minerals for its electric cars. This is how bad it's gotten, guys. The New World Order unfolding right before our eyes. The United States loves to try sanctions first, and if those don't work, they go to war next. En dus hij zegt, Amerika probeert eerst met sancties, maar als dat niet lukt, dan trekt Amerika ten oorlog. En dat is eigenlijk wat we nu zien met Rusland en Oekraïne, China en Taiwan. En dat Amerika daar toch probeert om aan de touwtjes te trekken.